Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Vanuit de hertgang, het trainingscomplex van PSV. Daar speelt het Cambuur de inhaalwedstrijd in Jong PSV. En dat na een weekend waarin er nogal wat reuring wie in de club. Ipe Smit, de erevoorzitter, die waarom komen woe als voorzitter. Gerald van der Belt, de directeur, die dat absoluut net zitten zeggen. En zei als hij komt, ben ik voort. Jan Koster en Van der Zee, de leden van de Rier van Commissarissen, die zeiden als Ipe Smit waarom komt als voorzitter, ben wij ook voort. Fijn, het wie een protte gedoog. Maar aan het einde van de rit, sneutermiddag, wie eigenlijk kan alles weer normaal. Ipe Smit sluit zijn waarom als kandidaat voorzitter. Hij houdt zijn oude rol als erevoorzitter. Ik keer daar zijn rol spelen. Gerald van der Belt bloot. En dus is iedereen blij. Zeker trainer Henk de Jong. Dit gelukkig weer, maar goed het nou uiteindelijk uitpakt is. Ja, ik ben blij dat Gerald van der Belt bloedt. En ik hoop dat dus erevoorzitter Ipe Smit in de rol van erevoorzitter dat hij zich volledig voor het stadion inzet. Want dan zit er in zijn kracht en dan houden we alles mooi rustig. En via de verhoorde dan niks. En Ipe is gewoon bij mij welkom op kantoor of waar en ik dat weet ik wel. Dus er is verder geen enkele belemmering dan. Ja, want dit was graag woest. Gerald van der Belt bleef, hartstikke mooi jong, belangrijk voor mij. En de erevoorzitter in de richting naar het Nijstadion zijn eigen rol pakken. Ja, daar is de top in. Daar is de top in. En samen had het mooi wijze. En hier is de orenleiding. En dan hebben wij het perfect voor elkaar hoe we het hebben. De uitwedstrijd in Jong PSV wordt spelen op een wat apart tijdstip. 11:05 in de middag. Dat had de clublieding het besluiten om maar eerder voor te gaan. Snijdt de middag om 6 uur riet de bus luid uit in de richting van Vught. Daar was overnacht in een hotel in Sakoer de Selectium. Mooi in alle rest daar rieden op de wedstrijd in Jong PSV. Henk de Jong die had er al een goed gevoel bij. We gaan nog lekker trainen, we gaan ook voort. En ik kijk veel even maar wat jongens even zitten hoe we het doggen. Want ze gaan waarschijnlijk, of ze spelen gewoon een vreemd systeem, maar dat vind ik leuk, want dan maakt ze het gezamenlijk. Daar ben ik altijd mee bezig, dat we hoe tactiek nadenken. En dat vind ik leuk, dus ik heb ook veel even maar wat jongens zitten. Nou, dan gaan we morgen mooi weer los. Of je er is Schouten is ook bepaald net ongelukkig, maar de manier van aanpak in deze tarhiering. Lekker rustig gewoon, goed overnachtje. Mooi, rustig gewoon, tal even naar de wedstrijd Jong PSV. Ik vind het wel mooi. Nou, dat hebben we vorig jaar ook een keer gedaan. Dat was Excelsior uit. Dat was net voor de winterstop. En nu, we spelen al op tijd, 4:30. Anders moeten we morgenochtend vroeg die kant op. En we hebben er nu voor gekozen om een nachtje eerder te gaan. Dus prima. En dit is de opstelling van Cambuur. Breij weer waarom in de basis. Hij vervangt Antonia. En voor de rest liet Henk de Jong de oren steen. Zat 16e in de wedstrijd in FC Den Bosch. En het weer mistig en koud in Eindhoven op de hergang. En ik weet niet of dat de reden is, maar Cambuur startte bepaald net vliegen. Dit is al de eerste mogelijkheid binnen 3 minuten. Maar het is Jorbe Vertessen die wat slordig omgeeft met die kans. Maar het zou eigenlijk wel symptomatisch wezen voor de manier van voetballen van Cambuur in benammende eerste helte. Het wie bepaalt net goed wat al te snel liet. En als Vertessen hier een beetje koeler is, dan kan hij hem ook maaien. Op een eigen balbezit voor PSV op het middenveld. Der benammen verleert Cambuur de slag. Bal gaat naar de rechterkant, naar Christopher Christensen. En die had de bal aan de voet, maakt een beweging. En dat schot gaat krijgt nice. Waarschuwing nummer 12 voor Cambuur. Die maar net lekker om voetbal in taak komt. Dit is Sambisa die het uitwerkt. Dan is er weer balverlies van Paulussen. Ja, en dan is de Terk helemaal iepen. En dan komt het schot van 4, maar wel gevaarlijk, van Joël Pirou. En dan had Sonny Stevens opnieuw in actie. De keeper van Cambuur waard in de eerste helte in alle gevallen net kort. Er moest nogal wat gebeuren. Dan ben we in de 34e minuut. En dan is dit de voorzet van Sambisa. En die komt bij Giovanni Korte. Tikt hem krek nooit, maar let even op, 34e minuut. De eerste mogelijkheid pas voor Cambuur. En dat zei alles over hoe de wedstrijd weer. Nou, dit is Comedy Capers. Ik zou het niet mist. Het blok wordt zet door Kelvin McIntosh, maar die mist de bal ook. En dan kan de ploeg van Eindhoven er Samma terug in. En dan komt er het schot en dat wordt dan echt maar weer pakt. Het is als traditie toch de keeper van Cambuur, Sonny Stevens. Nou, zak in Cambuur bepaald net grutskwezen op de eerste helte. Want zeg nou eens hoe dat gaat. Dat blok wat zet werd door Kelvin McIntosh. Zo'n duel met je winnen. En dat won ze dan weer krek net. Symptomatisch voor de manier van voetballing. Het schot is trouwens van Sheikh Touré.
Ja, Foukboy, de technisch manager, zegt dat het net goed is. Komen 3 wissels aan. Dit is Alex Bangura, hij vervangt Sambisa. Er komen nog 12 wissels aan, want Malleun komt in het veld voor Jamie Jacobs. En we krijgen een belangrijke wissel, zal later blikken van. Want hier is Isa Calon die in het veld komt voor Michael Breij. De tweede helft gaat dus los met 3 vaste krachten bij Cambuur. Henk de Jong die zegt dat het moeizaam is. Zoals het vaker moeizaam best had op de hergang voor Cambuur. Maar hier komt dan in alle gevallen wat meer. Nou ja, dit was deze onvallende actie van Cambuur. Dit is Calon, het schot wordt blokt. Het is echt druk in die 16 meter. En dan kan PSV er weer uitkomen. En dan is het altijd oppassen geblazen. Want dan is de organisatie aan de kant van Eindhoven meestal wel aardig verzwargen. Balbezit er. En dan kan die bal naar de rechterkant, komt de voorzet en die wordt dan correct, nou ja, wat is het, voet roeit. Meer is het echt net en dan komt er uiteindelijk nog een schot. Dat weer pakt wordt traditioneel terug Sonny Stevens. Amin Douda is de man die het skeert. Zitten we in de 70ste minuut in Stadion. Komt Cambuur wel wat beter in het spel. Komt er wat meer dreiging aan de kant van de Jouters. Zonder echt tot grote kansen te komen. Dit liep het uit erin op balverlies. Maar dan kan die bal toch oppikt worden. Maar Calon die wordt ik van de bal gezet. Kan PSV de onval weer oernemen. En dan is het oppassen geblazen. Want als deze paas goed is, dan is PSV er terug. Maar het voetje van Hoedemakers voorkomt dat. Hij krijgt de bal bij Mitchell Paulussen. Die zegt dat Isa Calon vrij staat. Die maakt het een prachtige beweging. En ja, dan is hij er toch. De 1-0 voor Cambuur in de 71ste minuut. Ja, je kunt er reden twisten of dat al je verzinnen is. Cambuur die het wel wat beter in de tweede helft. Maar je mag ook constateren dat Henk de Jong een gouden wikseltap had. Het terug Isa Calon in het veld te brengen in de tweede helft. Dit baltje van Paulussen is heel goed. En die loopt hem keurig op die naar de linkerkant. En dan houdt Calon dus het oerzicht. Komt naar binnen. Ja, zijn favoriete manier van scoren. En dan hangt hij erin. En dan is het 1-0 voor Cambuur. En dan ja, is het een kwestie van vasthouden en net meer dingen voetjan. Nou, nog een mogelijkheid. Deer van Muren. En dan is het een doelpunt van Muren. Werd ook had vanwege boet en spul. Maar als je heel goed joggen, dan zeg je dat de bal van de verdediger, van de schouder van de verdediger van Jong PSV kwam. Hier. En dan kan er dus geen sprake wezen van boet en spul van Muren. En dus hier het eigenlijk een 2-0 wezen matten. Er wie net een meisje. Daar komt hij op het schouder van de rechtervlegelverdediger van PSV. Er wie net een mens die erachter al overzeurde, want het zou uiteindelijk al hier goed herinneren. Zelfs komt PSV in de slotfase nog wel om te dringen. Zien dat er nog wat te heading valt op een of andere manier. Maar Cambuur staat nou verdedigend goed. Je moet Bangura wel even goed oppassen dat hij net sinds stander aan voorzet. Komen lidden door die wol, dan is het Joris Kramer ook in het veld. Komen die er totaal bij los roeit. Kan de voorzet van links nog een keer komen. Nou ja, en dan gaat het 4 uur en dan is het clear. Dan weet iedereen wel dat het zo'n beetje clear is. En dan komt er een matchwinner in de persoon van Isa Calon. Cambuur voetbalt het net goed, maar pakt wel de 3 punten. Du wist als je speelt vreeds, dan mag je met je voetballen. Jouw vee met veel te vrij sfeer is een vrij uit voetbal in de ploeg. En die dienen dat heel aardig. Complimenten voor Jong PSV. En dan wien mij net goed genoeg om daaronder te voetballen op het veld. Het gewone veld. En het wie gewoon net goed genoeg. Hè. En daarom moest ik rustig 3 keer wisselen. En dat hebben we die in om beter te voetballen. En ik met de snelheid van Isa Calon. Nou, ik moet zeggen, het begon wel goed. Hè. En toen wij 1-0 maakten, dan kon ze opportunistisch echt spelen in. En dan komt ze in de verdrukking. Maar we hebben het wel beter onder controle dan de eerste helft. Bist er van schrokken van het niveau in de eerste helft? Want je hebben eigenlijk, nou wat het rest, 1 kansje voor Giovanni Korte, 0 corners. Het wie er net. Nee, ik ben net van schrokken, maar dit ben van die mutwedstrijden, die is voetballers en ik mutvoetbal. Noemen we dat in Friesland toch? Net goed voetbal. Ja. En ja, mutvoetbal zeg ik dan. Maar dit gaat ik even een punten pakken. En we willen altijd goed voetballen. Hè? Maar vorig jaar weer dit precies hetzelfde. Hè? Toen heb ik zo'n moeizame wedstrijd. Maar nogmaals, op mijn media, het is inpakken en wegwezen. Tja, Mitchell Paulussen, als je deze wedstrijden wint, dan gaat het de goede kant op, hè? Ja, dat zeggen ze wel. Ik denk dat het geen goede pot was van onze kant. En nou, druk me nog zacht bij uit. Maar ja, deze moet je wel winnen. Dat is heel belangrijk. En ook als je naar de stand kijkt. Dat we nu allemaal hetzelfde aantal wedstrijden gespeeld hebben. En dat we dan nu toch een gaatje hebben kunnen slaan. Dus ja, dat is op zich ja, het positieve wat we uit deze
overwinning kunnen halen. Nou, en zo is het maar. Want Sjoch, Cambuur alleen nog op kop. 24 punten uit 14 wedstrijden. 3 punten voor op Almere City. Op het Vinkentouw, NAC Breda in de Graafschap. En let ik op NEC en Fiat zeker Volendam net. Het is nog net spelen, maar het zijn prachtige punten. Onderaan FC Dordrecht nog altijd maar 5 punten uit 14 wedstrijden. En dan weer 3 prachtige punten van Cambuur. Ek jong PSV is verslaan. En dat betekent dat de auto's nog mooi alleen nog bovenaan staan. Komende vreed, dat is alweer de volgende wedstrijd van Cambuur. Dan moet er ondertreden worden in Velzen-Zuid, in Telstar. En dat betekent dat wij er sneuven binnen met een nieuw Cambuur-journaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.